Goedemorgen. Nou, geen general blanket, maar ik ga mijn autumn rain sock afmaken. Ik ben aan de teen begonnen, dus die heb ik vandaag zeker weten af. En dan gaan we eens even kijken wat we dan gaan doen. Maar ik ben heel blij dat ik deze bijna af heb. Dan moet ik vanmiddag of strakjes even de aantekeningen doormailen, foto's maken. En dan is deze van de naalden. En dan kan ik iets anders gaan doen. Ik kijk er naar uit om de naalden leeg te gaan maken. En dan is het gewoon, we gaan richting december. Hoe dan? Maar goed, eerst mijn kop thee nog drinken. Tot later. Ik ben de hele ochtend al bezig om advents te verpakken. Wat een klus. En toch doe ik weer extra dingetjes erbij. Maar ja, goed. Het is een rommeltje hier. Ik ben er echt al de hele ochtend mee bezig. Dus ik heb nog geen steek zitten breien. Daar moeten we straks maar even verandering in brengen. Ik maak dit nog even zo ver mogelijk af. En dan ga ik naar de bibliotheek. En daarna ga ik breien. Er was iemand die had onder de filmpjes gereageerd met: ik kan wel een volledig commerciële advent ruilen. Dus 24 bolletjes van commerciële sokkenwol. Zou diegene mij een berichtje willen sturen? Ik kan het zo snel niet meer terugvinden. En die heb ik liggen. Dus die kunnen we ruilen. Zoals het er nu naar uitziet, heb ik nog één advent te ruilen met 12 handgeverfde bolletjes en 12 commerciële bolletjes. Allemaal 10 gram. Dus als iemand daar nog interesse in heeft, laat maar weten. Zo, het is gelukt. De autumn rain socks zijn af. Ik weet alleen niet waar ik mijn tweede sokblokker heb gelaten. Dus die moet ik morgen maar even op gaan zoeken voor de foto's. Dit is de tweede sok. Ik heb er echt twee. En dit garen heb ik nog over. Dat is 50 gram. Dus ik denk dat ik hiermee de seasonal sokkelong sokken ga maken. Solidago socks volgens mij. Dat is met kleurwerk. De seasonal sokken. Ja, tuurlijk. De seasonal sock along wordt gedaan bij Ineke van Luna Sternitz. En dit is het laatste patroon voor het seizoen. Voor het winterseizoen. Dus ik moet hier nog wat kleurtjes bij zoeken. Maar dat moet ik nu echt even niet doen. Ik wil daar heel graag naar kijken en ik wil ze ook opzetten, maar dat ga ik nu even niet doen. Het is garen van Star Fiber Studio. Dit is al een hele oude. En zij verft niet meer. Dus dit is niet meer te koop. Dus ik ben heel blij met dit kleurtje. Ik vind hem echt prachtig. Dus misschien dat ik die daarvoor ga gebruiken. Ik ga hem apart leggen. In de mooie tas. En dan zien we dat wel zodra het kan. Nu even niet. En ik heb vanmiddag ben ik begonnen met de I-cord bind-off van mijn Vertices Unite shawl. Dit gaat wel even duren. Ik hoop dat ik het red voor het weekend, of tenminste het weekend af te hebben. Want ik ga hem niet meenemen. Maar ik wil hem echt af hebben voordat we maandag vertrekken. Dus ik ga mijn best doen. Dit zal waarschijnlijk dan mijn enige breiwerk zijn de komende dagen. Ik heb vandaag niet zoveel gedaan. Nou, nee, dat is niet waar. Ik heb vandaag niet zoveel gebreid. Ik heb wel heel veel gedaan. Ik heb vijf advents verpakt. Het is nog niet helemaal klaar. Ik moet nog wat dingetjes doen. Maar ik had echt geen zin meer. Ik ben vanmorgen om 10 uur begonnen en om 3 uur dacht ik, nu ben ik er echt klaar mee voor vandaag. Dus misschien dat ik morgen nog af ga maken.
Maar ik kom dozen tekort, dus ik moet eerst de dozen ergens vandaan zien te toveren, zodat ik alles in dozen kan doen om te versturen. Maar ja, daar ga ik nu niet meer aan denken. Ik ga nu op de bank zitten en de I-Cord Bind afdraaien voor mijn VU-show. Ik hoop dat ik het voor elkaar krijg om het binnen een paar dagen nu af te hebben. Bedankt voor het kijken en ik zie jullie, nou ja, jullie zien mij morgen weer. Doei!